Dit is onder andere een van die streten die wij in het mobiliteitsplan opname hebben, die veroordeeld. Dit is een dik waar ze nog 50 kilometer rijden, maar ze rijden, zat je op van hem hier wel aardig harder soms. Maar deze dik brengen wij weer om de 30. De stationswij-internaat is een van de stritten waar men in de toekomst 30 kilometer in de uren rijden moet. Dat komt omdat er geen vrijlezend fietspad naast leidt. Wat moet er dan gebeuren om zo'n stritten om die plannen terug te voeren? Nou, daar hebben we mensen voor, maar dat is een terechte opmerking. Maar als we niks van deze dik veroordelen, de breedte, de instand houden enzovoort, dan bloot men hier hard rijden. En dan zo'n je handhaven. Maar nou, wij willen het zonder handhaven natuurlijk zo mogelijk proberen. Dus wij zullen dik inrichten, maar dat men net harder rijden kan dan die 30. 2 jongens die het nou op een fiets zitten en toekomstig autobestuurder binnen, vinden daar ook wel wat van. Deze dik wordt natuurlijk van 50 terug naar 30. Wat vies je ervan? Ja, ik vind het wel goed, want je bent ook al je lietse band die je simmers om watchen binnen en om voetballen binnen. En ja, als je meestal naar 80 rijden, dan wordt het wel heel hard. Nou, voor de lietse band is het wel beter, maar ja, als het snel naar werk maakt, dan maar als betier het net zo goed. Dan kun je wat harder rijden. Het gaat net alleen nog om Ternat, maar er komt een van de langste stritten in de gemeente. De vaarwij in Kolmersweg. Het is een trogende waar mijn product verkeer, maar daar is geen mogelijkheid om vrijlezend fietspad te maken. Dus daar is echt veiligheid. Zal daar een heel stuk van 50 naar 30 in. Net alleen nog in de bebouwde kom, maar dan hebben ze het nog verste stijl mobiliteitsplan, de snelheden naar beneden ta. Dan ben ik vooral in het boetengebied die wij van 80 naar 60 brengen willen. En dat is echt meer bedoeld om de mensen zo vlug mogelijk naar eigenlijk de doorstroomwegen te brengen. Het mobiliteitsplan leidt nu ter inzage en elke belanghebbende kan er de aankomende 6 weken op reageren. Vervolgens neemt het college van Noord-Est-Friesland het definitieve besluit.